Ja, dit is een van de grootste knierpunten hier in uw gebieden tussen de Grote Wielen en het Boetenveld. En hier binnen, de laatste jaren zijn 12 auto's op dit plak precies Delrin. Dus dit weer nog een belangrijk knelpunt wat ompakt worden moest om een goede verbinding voor auto's te krijgen. Dat werkt het zo dat er in de toekomst ook nog een oorrastering komt in de berm op weerskanten. Zodat de beesten net meer de dik overstekken kennen, maar dat ze gedwongen worden om via de buis de overkant van de dik te bereiken. Daarmee hopen we te voorkomen dat moezen, stiekelbargen en ook vooral de otter net meer neerrieten worden. Ja, er zijn nog verschillende kniepenpunten. Je mag het eigenlijk zien als een soort verbindingszone tussen de kop van Overijssel, de Wiedenweerhem richting Lauwersmaar en alles wat er tussenin zit, zeg maar, het Frieske Marregebied, de Oude Veen, hier de Grote Wielen en het Boetenveld. Dus eigenlijk een oninskakeling van allerlei natuurgebieden, maar ja, daar binnen de dieken vaak nog de grootste kniepenpunten voor de oerstekking voor beesten. Daar lezen een hele grote verkeersslachtoffers altijd. En ja, maar zulke voorzieningen kun je voorkomen dat ze daar neerrieten worden.